er zijn nog wel enkele thema's die we aan bod willen laten komen. Eentje daarvan is privé en werk. Helen Blanchard is Helen B. Helen Blanchard werkt binnen Helen B samen met haar man en mij. Hoe zit dat privé? Hou jij privé en werk scheiden? Loopt dat allemaal door? Misschien moet jij daarop antwoorden. Maar ik weet dat ik het graag gescheiden houd, sowieso. Dat ik die ontkoppeling nodig heb. Maar hoe zit dat bij jou? Ja, ik heb dat niet, hè. Ik heb in de afgelopen 10 jaar daar eigenlijk geen last van gehad, van dat te laten doorlopen. Ik zie Helen B zeker als mijn werk, maar ook als mijn passie, als mijn hobby. Dat is iets wat ik heel graag doe, waar dat ik energie van krijg ook. En als ik 's avonds thuis ben en ik zie iets interessants voor Helen B, dan ben ik daarmee bezig. Of er was iets interessants op het atelier. Ik wil daarover babbelen of een nieuw idee pitchen. Zo. Dus ik ben daar eigenlijk constant mee bezig. Maar nu, het afgelopen jaar, of de eerste 6 maanden van dit jaar, waren best wel pittig. Hè. We zijn moeten veranderen van maatwerkbedrijf. Dat was niet met volle goesting en dat was emotioneel voor mij ook redelijk pittig. Ja. En ik voelde op dat moment dat ik heel hard nood had aan ontkoppeling. En we waren bezig met een huisje te zoeken in Portugal. Ja. En ik wist van, dat huisje, dat moet er snel komen. Ik moet naar daar kunnen gaan om in een andere omgeving te zijn. En ook thuis te komen daar en helemaal te kunnen ontkoppelen. Want als wij vaak op reis gaan, ja, dan gaan we op reis en dan ben ik ook weer van alles aan het bekijken en wil ik van alles doen en wil ik prikkels. Maar nu had ik echt nood aan dat ontkoppelen, aan geen prikkels. Alleen maar natuur, zon, een aperitief om 5 uur en voor de rest niets. En dat is de eerste keer in 10 jaar dat we volgens mij 3 weken niet over Helen B gebabbeld hebben. Ja, dat klopt. We hebben in die 3 weken eigenlijk altijd met andere zaken bezig geweest. En ik vond, want jij was dan bezig met dat internet en ik had zoiets van nee, je moet dat internet niet in orde krijgen, want dan ga ik toch weer op mijn telefoon zitten. En nu werkt dat internet niet goed, die 4G werkt hier ook niet goed. Dus dat was voor mij ook een van de eerste keren dat mijn telefoon op de slaapkamer bleef liggen. En s'avonds ik dacht, waar is mijn telefoon? Ja. Nu weer niet meer. Hè. Maar daar was dat wel. En ik denk dat een mega goede investering is geweest om een soort van tweede thuis daar te creëren. Want hier wonen in de stad, hè, altijd lawaai. Altijd iets van lawaai. Prikkels. Oh, het is druk bij Helen B. Mijn hoofd staat nooit stil. Ja. En daar is het gewoon op ons terras gestaan en met koffie 's ochtends en kijken over het dal, de mist die er hangt. Ja, dat is, je wordt automatisch gewoon rustig en ga automatisch gewoon ontstressen. Ja. En Wat was uw vraag? de vraag was hoe hou jij privé en werk gescheiden? Heb je dat nodig? En uit jouw antwoord blijkt van eigenlijk heb ik dat niet nodig, maar soms als het pittig is, moet ik echt kunnen ontkoppelen. Maar dat gebeurt niet zo vaak, hè? De afgelopen 10 jaar denk ik dat ik maar een paar momenten weet dat je echt had, nu even niet. En vorige vakantie was de eerste keer dat je echt 3 weken nood had om niet met Helen B bezig te zijn. Ja, dat was iets in mij zei van nu even genoeg. Ja. Het was hoe groter dat je wordt, hoe meer verantwoordelijkheden dat je hebt en hoe meer dat er van afhangt ook. Hè. Ja. Stel dat die een verhuis naar een ander maatwerkbedrijf niet was kunnen doorgaan of op een of andere manier niet gelukt was, of wat dan? Dat was niet zo evident, die verhuis. Dus dat
dat heeft wel geholpen op mij. En ik denk dat de eerste keer was dat echt nodig was om te ontkoppelen. Te ontkoppelen. Ja. Nog iets dat niet evident is, denk ik soms. Want misschien wil ik ook nog iets zeggen, want daarnaast, wat ik dan wel doe om te ontkoppelen of om te ontstressen is, we gaan wandelen, we gaan vaak op reis, af en toe een keer yoga doen, wat dat mij deugd doen, wat ik eigenlijk vaker zou moeten doen. Aperitieven graag, we eten graag, ik heb graag massages. Dus dat is eigenlijk voor mij tijdens het jaar voldoende om... Nu, op die wandelingen praten we veel. Ja. Die zijn zeer ontspannend, praten we veel. Maar ook over heel een week praten we op die wandelingen. Ja. Dus helemaal ontkoppelen. Is dat dan toch niet? Al heb ik het gevoel altijd, dat we op die wandelingen op een andere manier over heel een week praten. Ja, maar ook niet altijd. Want het is ook niet dat wij van het begin van die wandeling tot het einde van die wandeling over de B bezig zijn. Hè? Een ander iets, wat misschien moeilijker is om werk en privé gescheiden te houden, is je werkt samen met mij, jouw man. Hoe verloopt dat? Want in 10 jaar, vind ik zelf, is die samenwerking wel heel hard veranderd. En verbeterd. Ja, ik denk dat in het begin wat moeilijk ging, omdat jij ook de baas wou zijn en er kan maar één baas zijn. Er kan maar één baas zijn, dus en Helen B is Helen Blanchard en ik heb een heel duidelijke visie waar ik naartoe wil, wat ik wil bereiken of wat ik wil uitproberen. En dat is niet altijd wat dat jij zou willen. Maar daar heb je altijd het laatste woord in, denk ik dan. En ik denk dat je dat snel gewoon ook beseft hebt van, dat gaat niet marcheren. Dus we gaan het hier op een andere manier moeten aanpakken. En ik denk het moment dat jij gezegd hebt van, oké, Helen is de baas en we verdelen de rollen op die manier, is dat gewoon beter beginnen gaan. Ik denk dat wil niet zeggen dat je geen inspraak hebt, absoluut niet. Hè. Ik denk dat alles wat ik van ideeën heb, van zotte ideeën tot serieuze ideeën, tot problemen, tot alles wordt met jou besproken. En in de meeste dingen komen wij ook gewoon overeen. En met sommige dingen ben ik iets ambitieuzer dan jou, omdat ik net niet de nood heb om niet constant te ontkoppelen. En ik kan daarin gewoon blijven doorgaan. En jij hebt dan iets minder, waardoor dat we daarin vaak niet overeenkomen. Ja. Maar niet problematisch. Nee. Toch? Toch, en die samenwerking vind ik een mooie samenwerking. Ja, we kennen elkaar gewoon al lang en ik denk dat we heel goed weten wat we aan elkaar hebben. Dat we heel complementair zijn, dat jij mij soms wat tot rust kan brengen of wat ruimte terugbrengt in mijn hoofd door gewoon te babbelen en te luisteren en een paar dingen in perspectief te zetten die ik soms niet zie. Maar omgekeerd denk ik dat ik jou ook gewoon soms wat kan meetrekken. Ja. Dat is waar. En ik denk dat we daar nu wel een duidelijk zicht hebben van hoe werk en privé hier door elkaar lopen, of niet door elkaar lopen. Laten we het daarbij houden. Ja, oké. Ik vond zo onze manier van samenwonen ook wel leuk. Maar daar kunnen we het nog even over hebben natuurlijk. Ja. Het is natuurlijk privé, maar wij hebben een speciale manier van samenwonen. Ja, ik vind dat wel leuk en ik denk dat ook wel ook mooi is aan hoe dat wij dingen kunnen... Maar leg het eens even uit, want
De mensen die kijken weten het. Nee, wel. Dus we hebben 2 dochters, 2 Stella's, 16 en 17. We hebben een tijdje geprobeerd om samen te wonen, daar werd niemand gelukkig van. En toen hebben we beslist om terug apart te gaan wonen als de Stella's er zijn. Zodanig dat we echt volle aandacht hebben op onze dochters die week. En de momenten dat ze bij hun papa, mama zijn, dan wonen wij samen. Ja. En ik denk dat bewijst of aantoont dat wij voor veel dingen openstaan. Ook dat we geen, niet direct een probleem zien in een situatie, maar dat we direct ook oplossingen hebben daarvoor. Ja. Ik weet op dat moment dat we dat beslist hadden, dan een aantal van mijn vriendinnen zeiden, ja, dat is bijna van het einde, dat gaat nooit marcheren, zoiets. Maar dat marcheert ongelooflijk goed voor ons. En ik vind dat ook voor onze relatie verrijkend. Ja, dat klopt. En het is niet dat, want de week is nu met Stella's, dat we niet samen op vrijdag kunnen aperitieven of zondag samen gaan brunchen of zeg maar gaan wandelen of samen op reis gaan met 4. Of videocast opnemen. Maar dat is weer werk, hè. Dat is wel jij die dat voorstelt op zondag. Ja. Het is wel weekend, hè. Dat is inderdaad, ja. We hebben op een gegeven moment beslist van we gaan het anders doen. Ja. Iets dat voor ons wel werkt en goed werkt. En voor iedereen, hè, want ik denk dat niemand gelukkig werd. Maar om terug te koppelen naar Helen B, misschien is dat ook wel de manier waarop je Helen B in de loop der jaren hebt uitgebouwd. Oké, er zijn manieren om het te doen, maar wij gaan het op onze manier doen. Marcheer het niet, hup, volgende. En zo neem je iets... Ja, ik denk dat je in het ondernemen ook gewoon echt ook moet durven. Hè. Ja. We hebben de afgelopen jaren in het ambitieus zijn misschien een paar verkeerde stappen gezet waar we dan moesten op terugkomen. Maar als je niet probeert, dan weet je het ook niet. Gewoon, je neemt de beslissing om dingen uit te proberen, marcheren niet. Ja, oké, sorry, het spijt mij, maar dan moeten we andere beslissingen pakken of vervelende beslissingen nemen. Maar ja, dat blijft ook boeiend. Ja. Oké, laten we het hierbij houden. Oké.